Interessante partij deze finale bij de zwaargewicht dames. De felle Hilde de Baardemaker, die het technisch misschien wat laat afweten, maakt dat dan weer goed met vechtlust. En zij neemt het op tegen Marie Verhulst. Marie, misschien niet de allerkrachtigste bokser in de ring, maar wel zeer intelligent. Dat heeft ze in vorige partijen al duidelijk bewezen. De statistieken dan. Met haar 22 jaar, ongelooflijk jong, 17 jaar jonger dan Hilde de Baardemaker. 1,76 meter groot tegenover 1,81 meter voor Hilde. 71 kilogram, Marie is dan wat zwaarder. Ze hebben dezelfde reikwijdte en ze zijn er allebei evenzeer klaar voor. Hilde, Marie, ik verwacht van jullie een sportieve wedstrijd. Als ik stop zeg, onmiddellijk stoppen met slagen, oké? Ik wil geen slagen in de rug, geen slagen in de nek en oppassen voor jullie hoofd. Shake hands. Kom maar. Klaar? Klaar? Marie, klaar? Mondstuk? De eerste ronde. Zo, we zijn vertrokken. Ja, zeer interessante wedstrijd waar ik naar uitkijk. Marie die zeer goed bokste de laatste keer. En Hilde zeer krachtig. Ja, Hilde krachtig en daartegenover staat Marie zeer beheerst. Dat mag niet, hè? Je moet boksen. Dus niet terugslagen. Waarschuwing voor Hilde, omdat hij nogal ongecontroleerd met haar armen zwaait. Kijk, goed werk nu van Marie terug. Goed in verdediging, hetzelfde. Achteruit boksen is moeilijk. En dat doet ze perfect. Ze blijft ook koeler. Ja, het moet daar pas komen. Inderdaad, probeert een paar combinaties uit. Oei, dat was een beetje vreemd van Hilde. Ja, veel te ver. Een nieuwe bokstijl, niet zo echt orthodox. Ja, mooi werk van Marie. Rustig, kijk, mooi die linker. Zeer goed gedaan, ja. Marie is hier om de eer van de clan Verhulst hoog te houden. En doet dat tot op het moment. Ja, perfect, met blijft bravoure, zeer goed. Ja, mooi. En al die rechtse stoten komen door. Ja. Hilden heeft wat problemen, denk ik, met die averechtse garde. Ja, de rechter jab komt fantastisch goed door en dan gevolgd door de linker. Kijk, ja, het is eigenlijk een punchingbal, hè. Die is raak van Hilde. Ja. En nog een voltreffer. Ze lijkt nu toch in het gevecht te kunnen komen. Mikt ook naar het lichaam. Alweer raak. Marie toch onder druk op het einde van deze ronde. Moet incasseren. En gaat achteruit onder de aanhoudende charges van Hilde. Ja, dat was goed nu. Einde van ronde 1. Ja, maar laat je niet zo achteruit drukken op het einde. En in en uit, dus gewoon niet meevechten, niet meevechten, niet meevechten. Niet meevechten, Marie. Het is niet simpel. Nee, ik weet. Ik zeg niet dat het simpel is. Hij blijft mooi naar links, maar je had de kans niet om terug te komen bij u. Stick en move. En vooral hier dat lichaam. Raak dan. 1, bam, bam. Dubbeltje jab. Denk je dat dit van mij was? Ja, sowieso. Deze is geweest. Die ronde is van u, absoluut. Ontspannen blijven. Deze ronde is van u, zegt coach Jurgen Haak. Inderdaad, Hilde heeft een paar flinke klappen uitgedeeld, maar Marie is heel beheerst en heel deskundig blijven boksen in de verdediging. En de vraag is, laat Hilde alsnog het beest in zichzelf los? We zijn begonnen aan de tweede ronde en Hilde gaat meteen resoluut op haar tegenstander af. Stoten naar het hoofd en het lichaam, een barrage van klappen. Niet allemaal even netjes. Ze deelt hier een paar stoten uit die niet direct in het grote boksboek staan. En Marie moet werkelijk een beroep doen op al haar defensieve mogelijkheden om die charge af te weren. Wat Hilde hier laat zien is allesbehalve orthodox. Het is wel zeer wild. Zeer moeilijk voor Marie, ze blijft erop stormen. Maar Marie blijft de dekking wel goed verzorgen en incasseert weinig stoten. Hè? En ze gebruikt goed haar benen. Misschien verspeelt nu Hilde al haar energie. Ze moet opletten. Ja, mooi. Kijk, voilà. Ja, voilà, nu. Die tol moet ze nu betalen. Ze heeft weliswaar nog een klein beetje reserves. Ja. Maar Marie komt heel sterk terug. Zeer sterk, ja. Nu moet je gaan, Marie. Ja, Hilde moet veel incasseren. Veel incasseren en nu En is dat zie je er ook aan. heeft ze haar kruid verspeeld. Nu heeft ze haar kruid verspeeld. Ze heeft geen reserves meer. Ik heb de indruk dat ze er eigenlijk genoeg van heeft. Toch bokst ze nog even door.
Opnieuw in de aanval. Ja. Moet hier op weer een rechtse en een linkse incasseren. En ze heeft er genoeg van. Hilde geeft op, omdat ze alles gegeven heeft, maar dat was niet genoeg. Dat is boksen, dat is boksen, dat is boksen, meisje. Je hebt gewonnen, ze geeft op. Ze heeft er genoeg van. En dan zie je iemand die meer relaxed bokst. Die heeft altijd een voordeel. Marie is de hele tijd blijven kijken, heeft slim. alles goed gevolgd. Zeer slim gebokst. En goed gebokst. Technisch. Knap gebokst in... Wel, technisch in de mate van het mogelijke. Ja, want natuurlijk, wat zeer moeilijk. Hilde gaf haar niet altijd de gelegenheid om haar techniek te demonstreren. Ze heeft het wel zeer goed gedaan. Weinig energie verspeeld, mooi gecounterd en verdiende winnaar. Maar nu broederlijk en zusterlijk in elkaars armen. Zoals het hoort. Respect van beide kanten. Van beide kanten. Maar je zag het op het einde, kwam Hilde in het stuk helemaal niet meer voor. Die had ik ook gevreesd dat ze zodanig veel energie verspeelt dat ze zich leeggeslagen heeft. Een paar keer heeft ze goed gescoord met naar de flanken te stoten. Ja. Dat was verrassend. Daar had Marie eigenlijk weinig weerwerk voor. Maar uiteindelijk, ja, toch heeft de techniek, de betere techniek. De wielrenner bij de dames zwaargewichten. Wegens opgave in de tweede ronde, Marie Verhulst.